Welkom. Welkom bij deze laatste aflevering van dit seizoen. Nu al 2 seizoenen lang Lex ontmoet. We gaan namelijk 1 week of 6 met reces. Mijn gast van vandaag is in zijn vrije tijd een fervente motorrijder en een hele fervente motorliefhebber. Hij heeft een talenknobbel, want hij spreekt verschillende, ik geloof zelfs 7 talen. Of dat belangrijk is in zijn beroep, dat kan ik hem dadelijk vragen, want hij verdient zijn geld als advocaat. En niet zomaar een advocaat, maar iemand die al heel wat gevechten gevoerd heeft in de rechtszaal en daarbij talrijke overwinningen heeft geboekt. Dan denk ik onder andere aan de zaak waarbij een echtgenoot zijn vrouw in de tuin begraven had. Dus ook vandaag weer stof genoeg om 20 minuten een gesprek te hebben met de advocaat Theo Bouwmans. Dag meneer Bouwmans. Goedemiddag. Je zou ook Theo zeggen. Zeg maar gewoon Theo wel. Theo, God. God, Rooms-Katholiek. En ook beleidend Rooms-Katholiek. Ik ga nog af en toe naar de kerk en ik bid iedere dag. Stil ben ik nou. Ja. Moscovici of Hedema? Geen van beide. Echt niet? Nee, echt allebei niet. Heb je geen held op het gebied van advocatuur? Ja, dat zijn toch iets verderop de Anker en Ankerbroeders. Ja? Dat zijn mijn helden, ja. Die stoppen, hè? Die gewoon stoppen, ja. Het zijn gewoon goeie. Ook met een goed hart. Hebben ze die wel eens ontmoet? Want die komen wel eens in Zuid-Limburg. Ik heb er wel eens heen geslapen. Echt hoor? Ja, ja. Hebben ze er van geleerd van die man? Ja, daar kan ze het van leren, ja. Menselijk kan ze het leren, maar ook juridisch. Ze zijn toch gewoon goede advocaten. En voetballiefhebbers. En voetballiefhebbers. Wel van de verkeerde club. En ik heb ze ook wel eens gebeld, want daar hebben ze een bandje aanstoor. Ja. Roda had eens gevoetbald tegen Cambuur. Ja. En met strafschoppen heeft Roda dat toen gewonnen. Ja, ja. En toen kom ik heen en toen heb ik hun nummer gebeld, wat dan ook met een bandje aansteed. Ja. En toen heb ik het Roda-lied in het plat ingezongen. Nee, gebleven alle Nui-BE. En de volgende morgen belde mij op en zei van, ik heb met mijn secretaresse gepraat. En toen heb ik gezegd, oh, dat weet ik wel. Dat is die gek van Heerlijk. Ja, sint Goelu. Links of rechts? Ik bedoel politiek. Ja, ja links van het midden, maar geen PvdA en dan helemaal geen SP. En ook niet GroenLinks. Net een beetje ertussenin zo. D66? D66, ja. In het algemeen wel, ja. Echt waar? Ja. Echt waar, ja. Oké. Okay. Ja, ik heb geen mening hierover. Ja. Tegen de bus van de hei, hè? Ja, van de hei. Van de Gosse wei. Ik kom er 3 minuten geleden achter. Nu voor het voorgesprek houden. U bent de zoon van de houthandel. Ja, dat klopt. Ja. Op de ganse wei. Van de ganse wei. De houthandel ligt er nog immer. Ja. Alleen ik ben niet in de hout weer gegangen. Nee, in de andere van de familie? Mijn broer was, Jean-Pierre, ja. Hij deed de hout nog eenmaal. Dit is hout nog eenmaal. Je komt van echt ook een hele heisje familie dan? Ja, ja. Mijn mam die schreef zich Beaujean van de eierhandel. Ja? Ja, en de pap die komt volgens mij oorspronkelijk uit Wielrede, die kanten. Ja. Wielder. Ja. En dat was een leefjongsje? Nee, ik was geen leefjongsje. Was je, dat is toch een leven foto van ja, jongsje? Maar goed. Ja, kijk wel een beetje. Het is maar een façade, hè. Zo'n foto, hè. Ja? Ja, ja, ja. Nee, ik word, ja, in de leeftijd ging nog, maar ik weet op de middelbare school word ik... Hier rebels? Ja, daar word ik tamelijk rebels, ja. Middelbare school heb ik eigenlijk gedaan. Ik heb, wat veel u denken, als ze advocaat bent, dan heb ze rechten gestudeerd. Dat heb ik in de avondopleiding gedaan. Ja. Ik heb daarvoor een avondopleiding gedaan, ook in de avond, HBO, maar in een andere richting. Ook nog afgerond, als maatschappelijk werker. Dus ik heb eigenlijk 2 opleidingen gedaan. Dus heb ze lagere school gedaan? MAVO. MAVO. HAVO. HAVO. 1 jaar MBO. 4 jaar HBO. 1 jaar MO Dutch. En toen universiteit. Dat hebben ze een lange aanloop gemaakt. Ja. Om ver lang te springen. Achteraf gezien te lang. Als ik, maar wel ver gesprongen. Ja, wel weer gesprongen. Uiteindelijk wel, ja. Ja. Ja, hier was al een beetje rebeltje. Dus. Ja, hier begon het al een beetje zo, ja. En hier was je gewoon de nette jong. Ik heb de middelbare school heb ik... Een aantal leren die hebben het niet gemakkelijk gehad met mij. Theo, ik merk meteen een kat op. Is dat een kat?
Nee, dat is geen kat. Dat is een foto, dat is een standaardfoto die op de Lagere School genomen wordt. Ik heb in Hoensbroek op de Lagere School gezeten. Welke? In de buurt van de Oude Passard, op de Burgemeester van der Kroonstraat. Ja. Ik ben daar laatst gekeken, ze hebben helaas die school afgebroken. Ja. Ja goed, om evident te reden, er is al onvoldoende bevolkingsaanwas hier. Maar ik moet zeggen, het was ook wel een harde leerschool, die basisschool. Want de vooral in gebroken. Ja, de Oude Passard, daar loog Tuindorp tegenaan. Ja. Daar loog je het buurt omheen. Ja, daar woonde toch het harder volk. Nou, als ik de volgende foto bekijk, ben je ook binnen de categorie het hardere volk. Ja, dat is eigenlijk wel een hele bijzondere foto. Die foto is genomen in het noorden van Sardinië. Ja. In de buurt van Argento. En daar zien ze op de achtergrond geboeien, maar daar woonden niet eens meer. Dat wordt leeg. Dat wordt een echte spookstad. En daar ben ik met Frank met de motor naartoe gereden. En dat was een hele bijzondere ervaring, want dat was een soort van... Het leek iets van een westernstad, hoe die druge struiken door de straat rollen en van die klanten. Once upon a time in the West. Ja, dat wil ze gezien hebben. Die jongens wat die opstond, dat zijn Frank van toen. En dat is 40 jaar geleden. Maar dat zijn toch mijn Frank van nu. Want die zien ik nog... Er zijn er een paar, die zien ik iedere week 2-3 keer. Verbleven bij elkaar. Hoe oud is het hier? Ik ben 64. Ah. Ja. Dus er stond er een stuk ver op, eigenlijk. Ik ga nu samen met zijn vakantie. Zijn dat die jongens zo met kaart? Nee, dat zijn weer anderen. Dat is een hele groepje, het oudere, gedistingueerde heer. Ja, want ik zit af en toe wel eens zitten op het terras in de zomer. Toepen, hè? Veel lawaai. Toepen. Veel lawaai met toepen, ja. Veel gesjaal en veel ruzie. Ja, echt? Ja, maar op een leuke manier. Echt weer duurt in een kroeg. Ja, ja, ja. Dus er is met die mannen nog altijd met. En op de motor? Verrieën nemen die ganse strekken, is ook naar Italië. Dat doet van mij goed naar Trentino nog wel in Italië. Maar met een bus of met een busje, de motoren erin of op een kar. En gewoon vandaag gaat tuffen, want mensen de ganse afstand moest rieën. Op onze leeftijd, dan komt ze geradbraak daar en dan ben ze kapot en dan is het klaar. Heb je een voorkeur voor een motormerk? Ja, jammer. Ja, ik heb een stuk of 8 Yamaha's. Ik ben de jaren 70 Yamaha's, er is nooit iets motor. Hier is een Honda op, Ben. Ja. Dit is een Honda. Dat is een Honda, dat is een Honda. Ja, ja, een oude Honda ben ik nu mee bezig. Mijn allereerste Honda, althans hetzelfde type, ben ik nu aan het aanschaffen. Want dat moet natuurlijk ook bij de collectie. Echt waar? Ja. 7 motors? Nee, ik heb alles bij elkaar 10 motors. Ik heb dus een motor in de woonkamer staan, ik heb er 2 in de keuken staan. Er staat een in de gang. En in de tuin, in een schuur, stond er ook nog een paar. Maar allemaal oude dingen, allemaal oude prul. Maar wel netjes. Deze loog het met? Ja, dat laat ik aan die man over. Ja? Ik schreef de brief en zie 3,5 meter sleutel. Echt waar? Ja, ja, ja. Ach, ik voel het gek. Dit is op zo'n motor. Ja, dat is een X650 en een X62. Ja. O, 73. Ja, en ik heb dezelfde nog immer. Ja, dat is een motor die ook aan mijn hart gestolen had. Vanwege het geluid, wie dat uitziet. Daar zit eigenlijk heel verhaal aan de Yamaha 650. Dat is eigenlijk een kopie van een Triumph. Ja. En wie dat ding op de markt kwam, die hebben eigenlijk een 340 Triumph gewoon in de pratsch geduwd. Daar was niks van over. Triest. Want ze maakten gewoon iets wat heel bleef. En de Triumphs, in mijn visie, die jongen allemaal lekker zo het lek. Nu nog helemaal niet, moest ik die vuur stellen. Dingen van 40 jaar oud en die lopen nog. En door iets op? Door iets op. Ik woonde nervenrekersmotoren. Dus ja, ja. Dat is me met het bloed meegegeven. Ik heb daar ook in het magazine een tijd lang gewerkt. Ja, dat zit gewoon diep. Dat gaat ook nooit meer over. Geweldig. Ja. Als je nog gepensioneerd bent, wat ga je dan doen? Dan ga ik... ik doe nog veel aan sport. Ik doe nog het aan judo en jiu-jitsu. En dat vind ik leuk om te doen. Ik ga het met die dingen varen. En ik ga mijn treinenbaan opbouwen. Ik heb een van die Märklin-treintjes. Dat vind ik leuk. Tegen, vertel het nog een keer. Ja. Ik ga motorrijden, ik ga nog blijven sporten en die treintjes ga ik doen. Ja, dat vind ik leuk. Dat is ook het doet mijn jeugd. Dat blijft het toch. Je hebt die vroeger gehad, je hebt er een aantal opgespaard, je hebt bier gekocht. Je hebt 1 kamer, die is helemaal klaar daarvoor. Echt waar? Ja. Is toch geweldig dan? Ja, is toch leuk? Ja. Tegen, we moeten hem even uitleggen. De Hubs hadden een vrij lange aanloop gehad, daar hebben we het even over gehad. En toen ben ze dan sociaal werker geworden, maatschappelijk werker. Ja. In een harde buurt, wederom. Hoe? In Nieuw-Einde. Oh. In Heerlijheid. In Verzilienbos, in Heerlijheide en deels ook in Hoensbroek en af en toe ook in Tuindorp. Dat waren harde jaren. Dat zijn harde jaren. Ja. Ja. En dat waren ook harde mannen. Kun je er nog iets van vertellen? Ja, dat kan ik je vertellen. Ik heb een groep gehad in Nieuw-Einde.
En ik heb dat laat zitten turven. Trieste eindconclusie is, dat denk ik zo'n 50%, dat is een generatie achter mij. Dus die zijn 10 tot 15 jaar jonger en 50% is dood. Op de meest bizarre manier om het leven gekomen. Sommigen vanwege gebruik, sommigen vanwege drank. Anderen hebben de meest afschuwelijke ongelukken gehad. You name it, it happened. Is het toch afhankelijk van de buurt? Buurten en omgevingen zijn heel belangrijk. Als de zus, daar worden ook een aantal bier, die worden gewoon echt kansarm. En ja, daar hebben er een aantal gewoon ook niet van overleefd. Die hebben het niet gered in het leven. In alle opzichten niet. Mensen kieken een groep van een man of 20. En er is eigenlijk 40% die de 50 niet halen. Ja. Ja, dat is toch trieste, is toch een trieste conclusie. Maar en toen ben je dus naar dat maatschappelijk werk. Heb je het leeg gezien of dacht je met een eigen van ik wilde u ook op een andere manier gaan helpen? Nee. Het socialer. Nee, dat was eigenlijk helemaal niet de bedoeling. Nee, omdat ze toen rechten wist gaan studeren. Ja, de bedoeling was, hier hadden we in de coördinator en de kom in Maastricht, kwam de universiteit. En toen zag hij tegen mij, ja, doe best wel goed met huurt. Doe kind gewoon brieven schrijven. Zoals ze niet een propedeuse rechten willen doen, dan kent ze door, want die hebben ook een schrijfcursus zit erin verpakt. Hebben we hier ook voordeel van. Vergeef ik toch een paar stunden vrijvuur. Ik denk, ach, dat liep me wel gaat. Ja. Echte studie. Ik ga een afgeronde HBO, dus ik hoefde geen toelating te doen. Ik kon zo naar binnen. Ik weet nog goed, ik word de derde of een vierde les wat voor bijeenkomen. En ik kreeg een ontbinding van overeenkomsten. Dus daar hebben ze over een contract met iemand en dan kent ze vanaf. Ik noem dat met me heen. Ik los dat. Ik denk, dat ken je wel, zie je. Kent dat zo maar. En ik ga me toch uit wie erin verdiepen. De bedoeling was dat ik na 2 jaar propedeuse zou afhaken, maar ik wist eigenlijk nog een maand al. Ik denk, nou, dit is wel leuk om te doen. Het is ook puzzelen met woorden situaties in kieken. En zelf de regering nemen van versturende tegenkant op. Ja, dat vind ik ze leuk. De kies gaat in hang. En ik heb dat gewoon in 6 jaar afgemaakt hoor. En dit wordt klasje? Dit wordt klasje. Ook een veldslag. Ja, van de 100 lui, denk ik, zijn er 11 afgestudeerd. Omdat heel veel lui die avondopleiding rechten, die komen er binnen en een beetje huiswerk, maar dat wil aanpoten. Werken ze nog wel eens met zo'n... Ja, er zijn er een aantal lui, die stond dan hier weer niet op van andere jaargroepen. En bijvoorbeeld de ongemigsoot is officier van justitie geworden. In een andere groep is rechter geworden. En die kom ik in de praktijk nog regelmatig tegen. En dat is ook leuk om te zien. En die praktijk besteedt ook vuil uit echte rechtszaken. Dat is echt steeds voor een rechter. Ik ben met zo'n toga. Ja. Frequent, ja. Ik ben afgestudeerd als civilist. Dus contracten maken en civiele vorderingen en schade en alles wat met te maken had. In de praktijk... is dat niet meer zo heel veel, zal dat 15, 20, misschien 25% zie je. Ik doe zeker de helft strafrecht. Ja. Dus dat is op zich ook wel heel praktisch, want een heleboel lui die ik nog kende vanuit mijn maatschappelijke werkpositie, die zijn uiteindelijk ook binnengestroomd als die strafbare feiten hebben gepleegd, of als ze daarvan verdacht werden. Dan komen die bij ons binnen. En dan, mensen voor de lui toch het grootste is, spreekt zich dat rond en heb ze eigenlijk geen reclame meer. Ja, wat er best alleen begon. Ik ben alleen begonnen en we zitten nu met... Ja, ik weet niet. Ik ga het niet eens... Welterlaan. Ik ga het niet eens bij. Ik denk dat... Mensen, we hebben ook een dependance in Beek. Al bij één, denk ik, met administratief. Ja, toch wel 20 man hebben lopen. En hoe lang ben je nu bezig? Ik ben eerst nog na mijn maatschappelijk werkcarrière 3 jaar docent geweest aan de universiteit. Gewoon goede punten. Ja. En dan heb ik vanuit het docentschap opdrachten voor advocaten, schrijfwerk. Ja. En uiteindelijk ben ik advocaat geworden in Brunsum. Ik denk een half jaar lang. En toen ben ik toen nog rouw- en kikkeradvocaten gaan werken. En daar heb ik mijn stage voor gemaakt. En nog een paar jaar erbij gewerkt. En toen op mezelf. En hoe lang is dat geleden? Ik ben voor het eerst beëdigd als advocaat in 1997. Dat is toch weer 23 jaar terug? Ja. Was je toch al 40? Ja. Ja. 41 als ik het vlot heb. Ja. Geweldig toch? Ja. Zijn dat dingen, daar moest je toch trots op zijn? Hè? Ja, ik ben nog wel trots op. Ik weet goed wie ik pas advocaat word. Mijn man die houdt dan een foto van mij in toga. Die wordt dan in de woonkamer gezet. Ja. En met dat luur bezoek. Mijn zoon is advocaat. Ik ben niet zo in de naaste schoenenloper. Ik loop dan niet echt met de koop.
Nu weten dat wel. In Heerlen ben ik op het terras, nu weten wel wat ze deed. Dat gaat dan zo rond. Maar er zitten wel meer advocaten op het terras. Ja, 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 ja. Ja, er zitten er best wel af en toe een paar. Ja. Theo, wat vindt ze van Heerlen tegenwoordig? Heerlen is een geweldige stad. Zit mij diep in het hart. Alleen als ik zie wat mij echt een doorn in het oog is, is de idiote leegstand aan één kant en de halleluja-stemming over het Maankwartier. Ja. Ik ben het er niet mee eens namelijk. Ik vind namelijk de mos hier gaten vullen voordat ze nieuwe dingen gaan creëren. Ja, ik merk aan mezelf dat ik intussen een oude zak ben. Ja, als ik kijk naar het station van Heerlen, voordat dit station er loog, dus het oude station in de 60 en 70 jaren, ja. Welke idioot, ik zeg het ook gewoon hardop, ja, had bedacht om dat te slopen? Ik zou het niet weten, maar ik vind hem ook idioot en dan ben ik nog een oudere steek. Ja, en dan denk ik, dat wordt zo, ik heb aan het zien wel eens foto's, er hing een foto in Heerlen, vlakbij Brak om de hoek, met dat gedichtje van Wiel Knipa. Ja. Dat is op de achtergrond het station van Heerlen liggen. Ja, daar springen me de tranen in de ogen. Ja. Hij daar toch vanaf gebleven. Ja, en hoe hebben ze dan het Maankwartier gemaakt? Wat ik op zich iets moois vind, maar tegelijkertijd constateer ik dat de politiek op dit moment onvoldoende in staat is om al die panden die leeg stonden te vullen. Dat zou ze toch als politiek het maar moeten kunnen verzinnen. Maar het ligt dan een beetje aan internet. En dan komen ze ook in de middenstandsfamilie. Ja, dat ligt zeker voor een deel aan internet. Maar dan nog, geeft die panden dan voor iemand een andere bestemming. Maakt er goedkope wooneenheden van. Het maakt me allemaal niks uit, maar er moeten lui in de stad lopen. En al die etalages met die plakaten te huur en te koop, dat kotst me aan. Sorry, het is zo. Ja. Ja. Wat geeft ze dan aan doen? Ik heb eventueel plannen om zelf in de politiek te gaan doen bij de komende gemeenteraadsverkiezingen. Maar dat wil ik nog even stil houden. Ik heb het nu verteld. Maar misschien dat ik me bij een partij aansluit of dat ik zelf ga doen. Ik ga zelf al een naam bedacht. Hè. Vertel. De partij en dan P-A-R-T-H-E-I. T? Van Theo, Tij, partij. Ach ja. Ja. Zo gaat. Maar ik ben er nog niet helemaal goed. Ik overweeg dat wel serieus. Heb ze daar vrije tijd genoeg voor? Stel je nou eens voor, de Christine Lu, die gaat op te stemmen en dan zit ze in de gemeenteraad. Ja. Ik heb wel eens gehad vergaderingen van de gemeenteraad bijgewoond. En ik denk dat ik toch wel gaat toe te voegen heb, ja. Ik vind in het algemeen, en dan gaan ze maar schellen op mij, het niveau van de discussie niet bijzonder hoog in de gemeenteraad. Dus dat kind wel gaat vuur inkomen. Kan het niet allemaal zo makkelijk, zeg. Ja goed, maar ze zit wel in de gemeenteraad, weet je, waarvan ik verwacht dat ze goed in pleidooi kunt zaten. Hè? De familie Bouwmans. Ja. Bij de zaak, bij de bouw, denk ja, ik, als, en, ik, als ik zo de... Ja, en bij de bouwfirma, dat klopt. Ja, dat is... Op de ganse wei. Dat is de man, de mater familias. Mevrouw Beaujean, God hebben haar ziel. Ja. En daar zit er neer met nog een hele dikke snor. Daar zit mijn broer Peter, die is helaas niet meer onder ons. Die heeft het tijdige met het eeuwige verwisseld. Mijn zus Marlies, ja, bekend. Mijn broer Jean-Pierre, dat drijft nog immer het houtbedrijf. Mijn zus Ans, wordt toen nog in goede doen. Maar is niet meer onder ons, ook niet. Die heeft Parkinson gekregen en die is echt ten gronde gegaan lichamelijk. Dus ja. Er wordt niks van u voor op het einde. Vreselijke ziekte. En dan heb ik nog de achterstoom Marlijn. Dat is mijn zus uit Obbig en... Met Marlijn heb ik eigenlijk zeer intensief contact. Dat zit goed. En die zoon? En mijn zoon en mijn kleinzoon. Hè. Ja. Mijn voormalige vrouw is overleden. En op die foto's is eigenlijk drie generaties Bouwmans. Nee, dat jij als opa? Ja, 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 zeker. Mijn zoon had nu het hoes neven mij gekocht. Hij werd mijn buurman. Ja. Hij heeft lang over gekald om dat te doen. Ja. En ik ga strak een peurtje maken. En dan moet hij gauw naar door. Ja, voor mij, rechts, voor dicht, links. Dan moet dan door het peurtje kennen en dan moet ik hem af en toe gaan opvangen. En daar heb ik ook wel zin in. Dat is ook wel leuk om te doen. Het is een heel, heel vrolijk kind. Leuk om te zien. Hoe lang blijf je nog werken, Theo? Ik blijf nog 9 maanden werken tot april 2021. En dan gewoon ik 2 dagen in de week. Alle lui roepen, dat kind doet niet. Toen is toch vol erop en durg. Maar ik ga de mensen het tegendeel bewijzen. Ik wil ook iets meer rust in mijn leven. Ik heb altijd hard gewerkt. Ik heb eigenlijk nooit stilgezeten. En
Op een gegeven moment moest ik kunnen zeggen, nou, ik wil eens een paar dagen per week lekker uitslapen en niks doen. Ik heb de leeftijd toch hoog, ik mag toch? Ik zeg daar niks van, maar ik vind dat ze volkomen gelijk hebben. Maar heb ze toch gedaan? Ja. Ik maak bijvoorbeeld geen enkele afspraak meer voor 12 uur 's morgens. Oh, goed zo. Lekker zitten. Krantje, croissantje. Ja. Ja, goed zo. Ik hoop dat ze dat ook kreeg. Ik neem dat als voorbeeld. Dankjewel, Theo. Fijn dat ze hier was. Goed zo, dankjewel. Ook graag gedaan. Adio. Adio. Hoi, hoi. Dit was hem. De laatste van dit seizoen. Tot over een week of 6.